Kloftenmotoren rieden vanmorgen sasleerd binnen en daar jet een soort lawaai bij. Want elke nier moet vanzelfs weten hoe mooi het loert van het motorhuis wel net is. Wat er ook bij jet is dat gewoon motorrieders wel eens wat te hut rieden willen. En dan kunnen ze deze man zien komen, Frederik Hofman van de politie Friesland. Van de jongens die ertussen worden zijn in de Hommets de snelheid te controleren. Er zijn inderdaad wel een aantal die flink eventjes de gashendel opentrekken. Ja, waardoor een andere kan zich daaraan ergeren. Dat we zeggen, ja, hou het nou leuk voor elkaar. Hè? En ja, diegenen die daar toch bewust misbruik van maken of wat dan ook, nou, die willen we graag eruit halen. Maar waar gaat het bij de motoralversteden toch nog eens om? Rustig rijden en genieten van het mooie waar? Of ze nou dan toch flink het gas erop? Een beetje lekker trollen is wel leuk, maar ja, je kent ik net harder, hè? Dat is een beetje jammer. Dat is jammer? Ja, ik mag wel graag wat trollen. Ik rijd het rondje gewoon van 260 kilometer vandaag. En omdat ik thuis kom maakt me helemaal niks uit. Ik vind het gewoon leuk om mij te doen. En ja, we hebben één ding, we moeten voor 5 uur weer binnen zijn natuurlijk. Ja, wordt gecontroleerd, hè, zeg ik onderwijs. Ja, we gaan wel zien. Achter 100, dat is al, maar in de burgerauto. Daar let je hem wel op? Ja, ik ging wel op de telefoon al zien dat ze de 10 te verliezen. Daar ben ik klaar op. Dat een soort mensen haar net onder de juiste snelheid houden, dat blijkt uit het resultaat van Hofman zijn radarcontrole. Van een goed 3000 auto's en motoren die je van de Moondel komen binnen, haar 400 te hut rijden. Dat is zowat 1 op 8. Die kan alle keren een boete verwachten. Je hebt overal natuurlijk risicoplekken. En wij zoeken zoveel mogelijk die risicoplekken op waarvan we zeggen, nou, dit loont het om hier te gaan staan te controleren. Want we hebben hier te maken met overstekende kinderen of fietsers of wat dan ook maar. En dat geeft onszelf ook een goed gevoel.